Bij zo'n oefening heeft ik een eigen badge. De eerste wie van de commandant van de vleerbasis. Onder de oefening door 50 vleertuigen mij uit 6 verschillende landen. Nou, we gaan weer hartstikke veel vliegen. We hebben ongeveer 100 sorties per dag gepland. En we gaan vooral veel samenwerken met de andere deelnemers. Dus samenwerken, vliegen en goed werk verrichten. Zo'n grootschalige oefening is voor de luchtmacht van groot belang. Zo was het wel duidelijk tijdens de laatste missie in de strijd in IS in het Midden-Oosten. We zijn bekend met hoe andere landen werken, wat hun manier van opereren is. Dat maakt het veel makkelijker. Je hebt zelfs mensen die je kent. Dus het maakt makkelijker contact, makkelijker in de planning, makkelijker in de uitvoering en betere resultaten. Om oerlijst van taskogers van de oefening vat te komen, wordt strenge taffes gehouden op het parkeerverbod in Massum. In het verleden hadden we alleen een parkeerverbod, zeg maar de straat direct langs de startbaan. Maar dat we nu ook gewoon in Massum een parkeerverbod hebben en uithelpen met de bewoners daar, dat zij de overlast ook van parkerende auto's en spotters minimaliseren.